Ja, leuk. Doe maar happen. Ja, kijk. Doe maar dan. Pak eens een hapje. Lekker. Ik ook van mijn naam. Doe maar happen, schat. Goed zo. Goed zo. Ik ook van mijn naam. Papa deed magst du da. Papa deed heel veel met daar. Doe die. Slag gewoon. Lekker. Doe maar een mondje. Ja, een mondje. In het mondje. In het mondje, Nicole. Zie papa. Mama heeft ook toetie door. Mama heeft ook toetie. Een toetie. Mama heeft ook toetie, schat. Doe maar in het kumpje. Lekker. Hapje van oma. Nee. Hapje van oma. Nee. Niet houden. Nee. Wat is het? Wat is het daar? Wat is het? Wat is daar? Wat is Toetie? Daar, pak maar het lepeltje. Oh, pak het lepeltje maar. Nu. Papa. Wat is aan het happen, schat? Wat is aan het happen? Wat is aan het happen? Wat is aan het happen? Papa. Neem het uit. Nee. Nee. Nee, nee. Oh, laat me af. Oeh, lekker vingertjes zie. Lekker vingertjes. Kijk eens. Kijk eens. Wat een lekkere poet. Wat lekker vingertjes. Zit niks op. Nog een trap. Dat zit er niet zo. Doe maar happen mee. Ja, vingertje. Doe maar vingertje. Doe maar. Ja. Hoe is toch Toetoe? Hoe is toch Toetoe? Hallo. Oeh. Is papa een doen? Oké. Papa is een. Het is papa een doen, jong. Alex. Mama. Kijk, Alex, papa. En nog een hele baard. Hij zit ook wat vies als ik wat. Jong. Wat vies. En zo, jong. Dikke neus, dikke neus, dikke neus. Lekker. Oh. Mama. Oh. Is het klaar, Jan? Ja. Zo. Ja, oké. Dus het mondje poetsen, Nicole. Doe het mondjes poetsen. Doe het mondjes poetsen. Niet met doekje poetsen. Poets. Dus poetsen. Zo. Poetsen. Dus poetsen. Nee. Nee, niet daar poetsen. Het mondje poetsen. Moet je dat toe Dus zwaaien, papa. Daar. En dan zwaaien. Dus papa daar. Dan moet je toe naar daar. Doei. Oh, nee. Nee, je wilt er nog op staan. Nee. Nee, Alexje, dat gaat vallen. Ja, jam. Waar?